Welkom bij dit korte filmpje over O4U. Het idee van O4U is dat we het leven voor onderzoekers bij de Open Universiteit wat makkelijker maken. Een van de redenen dat O4U is ontwikkeld, is omdat langzaam duidelijk is geworden in de psychologie dat het bestuderen van groepen mensen en het kijken naar verbanden tussen individuen in die groep niet altijd informatief is, of eigenlijk meestal niet informatief is, als je iets wil concluderen over processen binnen die persoon. Omdat wij meestal conclusies willen trekken over processen binnen die persoon, is daarom het gebruik van zogenaamde intensieve longitudinale methoden in opkomst. Dus dat betekent dat je deelnemers vaker dan één keer, meestal veel vaker, wil meten. Daarvoor is het nodig dat je contactgegevens van die mensen hebt en dat je dus die mensen vaker een herinnering kunt sturen om deel te nemen. Tegelijkertijd met die intensieve longitudinale methoden die in opkomst zijn, is de AVG in opkomst of in effect gekomen. En de AVG behelst een aantal regels over wat je moet doen als je persoonsgegevens van mensen hebt. En dat zijn best wel veel regels. Dus je moet bijhouden wie er allemaal precies bij kunnen. Je moet van tevoren toestemming aan mensen vragen. Je moet aangeven wat je precies met persoonsgegevens doet. Je moet procedures hebben waarmee mensen hun persoonsgegevens kunnen veranderen of verwijderen of inzien. Dus dat is een hele hoop werk en een hele hoop bureaucratie waar wetenschappelijk personeel vaak niet in geschoold is en waar we mensen eigenlijk ook niet mee willen belasten. O4U is ontwikkeld met een hoop redenen en een van de redenen is om dit op te lossen. Het kan bijvoorbeeld een situatie zijn dat je 4 vragenlijsten hebt in Lyme Survey, bijvoorbeeld 1 keer per week of 1 keer per maand of 1 keer per dag, en dat je deelnemers daarvoor wil uitnodigen. Of dat je verschillende dataverzamelingssystemen wil combineren, dat mensen starten met een vragenlijst, dan een reactietijdentaakje krijgen en dan weer een vragenlijst in moeten vullen. Voor deze methodes heb je normaal persoonsgegevens van deelnemers nodig en dat betekent dat je als onderzoeker moet voldoen aan al die procedures die de AVG beschrijft. Met O4U hoeft dat niet meer. Dus O4U is eigenlijk de oplossing om te zorgen dat je databestanden uit verschillende systemen kunt koppelen of uit verschillende vragenlijsten in hetzelfde systeem, zonder dat je als onderzoeker die persoonsgegevens te zien krijgt. O4U lost dat op met het zogenaamde pseudoniem. En dat is een unieke code voor elke deelname aan een studie van een deelnemer. Zo'n code wordt opgeslagen in elke dataset. En als onderzoeker krijg je die dus in elke dataset. En omdat dat dezelfde code is voor jouw studie, voor die deelnemer, kun je daarmee die deelnemers aan elkaar koppelen. En kun je dus de datasets met elkaar mergen. Wat O4U achter de schermen doet, is dat die unieke code, dat pseudoniem, wordt door O4U meegestuurd aan de verschillende dataverzamelingssystemen. Die slaan het daarop en die sturen het dan weer terug. O4U slaat zelf dus geen data op van deelnemers. Alleen het kleine beetje persoonsgegevens waar ik zo op terugkom, wat nodig is om deelnemers uit te nodigen voor je studie. Maar doordat O4U op deze manier werkt, maakt O4U dus wel mogelijk, ondanks dat er geen data in O4U zitten, voor de onderzoeker om de verschillende databestanden aan elkaar te koppelen. Achter de schermen werkt O4U met Drupal. Dat is een heel krachtig content management framework, waarin je, als je dat eenmaal beheerst, makkelijk applicaties kunt ontwikkelen. In Drupal kunnen gebruikers een account aanmaken, net zoals in ULearn of in Twitter of Facebook of whatever. En Drupal heeft daarom dus een tabel ergens staan in haar database met het e-mailadres van een user en de gebruikersnaam en een zogenaamde unieke identifier. En dat is een nummer en dat is uniek voor elke gebruiker. Dat zijn dus persoonsgegevens en die staan weggestopt in O4U. Er zijn een aantal tabellen toegevoegd aan Drupal die niet standaard bij Drupal horen, maar speciaal voor O4U zijn. Een daarvan is een tabel met alle studies. Daar heeft elke studie ook weer een unieke identifier, ook weer een uniek nummer per studie, en een naam. En er is een tabel met die pseudoniemen. Daar staan al die unieke codes, waar ik net een voorbeeld van liet zien, waar dus een deelnemer wordt gekoppeld aan de deelname in een gegeven studie. Tot slot is er nog een vierde tabel. En die tabel doet eigenlijk niks anders dan de unieke identifier van een gebruiker koppelen aan de unieke identifier van het bijbehorende pseudoniem. In die groene tabel staan dus geen persoonsgegevens. Er staan alleen maar 2 identifiers die verwijzen naar dingen in andere tabellen. Die pseudonieme tabel bevat ook geen persoonsgegevens. En de O4U studiestabel bevat ook geen persoonsgegevens. De persoonsgegevens staan alleen maar in die blauwe Drupal tabel. Al het andere wat je ziet is alleen maar toegevoegd om het mogelijk te maken voor de onderzoeker om data aan elkaar te koppelen zonder toegang te hebben tot die persoonsgegevens. En dat werkt via die identifiers, die unieke codes die elke keer linken naar gegevens in een andere tabel.
Overview is ook heel grondig getoetst op AVG compliance. Dus zogenaamde white hat hackers, dat zijn mensen die heel goed weten hoe je computersystemen hackt, maar die dat voor het goede doel inzetten, hebben geprobeerd om Overview te kraken. En die hebben een rapport opgeleverd met de mogelijke beveiligingsrisico's die ze zagen. En dat waren er gelukkig al niet zo heel veel, maar die zijn ook nog eens een keer allemaal opgelost. En daarna is Overview weer bekeken en is vastgesteld dat het inderdaad heel veilig is. Dus Overview is misschien wel het veiligste systeem wat we draaien bij de Open Universiteit. Als onderzoeker kun je niet bij die persoonsgegevens. Die blijven allemaal in Overview. Dus als je Overview gebruikt als onderzoeker, kun je wel data koppelen, maar zelfs al zou je willen, je zou geen persoonsgegevens van je deelnemers kunnen zien. Zolang je die dus ook niet verzamelt in je dataverzamelingssystemen, in bijvoorbeeld Lime Survey of in LabJS of wat je ook gebruikt om data te verzamelen, kun je dus bij dezelfde deelnemers vaker data verzamelen zonder dat je ooit persoonsgegevens verzamelt. Die blijven allemaal veilig weggestopt binnen Overview. Dat was de korte uitleg over Overview. Er is een handleiding en ik ga nog een kort filmpje maken met een basale uitleg hoe je een studie erin hangt. En er komen wellicht nog meer filmpjes met wat meer uitleg. Je kunt naar Overview op overview.ou.nl. Bedankt voor je aandacht.